buitengewoon lastig. De broers voelen er niets voor. Zoek maar een intelligente bastaard, zeggen ze. Ze zouden zich nog kunnen voortplanten. Oh, heerlijk zeg. Ik sta niet af van de apen, maar van een vis. Majesteit. Ja, jongen. Uw vader was de held van Waterloo, maar u bent de waterheld van het Loo. Wat zegt u? Wat zegt u? Nee, niks bijzonders, majesteit. Gewoon een grapje. Oh, een grapje. Ik hou van grapjes. Vertel, vertel. Nou. Ja? Uw vader was de held van Waterloo. Ja. En u bent de waterheld van het Loo. Ze hebben geen leuk grapje, man! Dit is niet leuk! Mijn vader was helemaal geen held! Mijn vader was een... alles wat bij mijn vader in de buurt kwam, werd half. Ga maar weg! Ja! Naar Indië! Nee, weg dan, Patje, weg hier! Weg! Patje! Waar gaat het over? Majesteit. Even serieus. Ja, altijd serieus. Nee. Dat weet u. Nou. Er zijn momenteel veel verlangende prinsessen en halfprinsessen in Europa. En u bent nog heel vitaal. Dat is wel duidelijk. Maar ik ben oud. Ik ben oud. Oud ben ik. Majesteit, de duivel is oud. Ja, dat is ook wel zo. En mijn vissen kunnen nog heel goed zwemmen. Een jonge, nieuwe echtgenote zou niet alleen voor uw huiselijk leven prachtig zijn. Denk ook aan uw bezittingen. Als die worden nagelaten aan uw zonen. Nee, dan wordt het alleen maar besteed aan wijnen of voorhistorische skeletten. We kunnen het proberen. Majesteit, we moeten het proberen. Een huwelijk. Er is al een lijst met kandidaten. Hier. Nou, als het in ieder geval maar iemand is waar ik een beetje mee kan lachen. En een mooi gezicht is ook belangrijk. Hè? Het oog wil ook wat. Maagdelijk, niet te vergeten. Vruchtbaar en... Het cadeautje wat nog uitgepakt moet worden. Hè? Met mooie lange benen, wit vlees, veel wit vlees, pront. Vrolijke mond. Vrolijk. Duitsland. Nou, ik dacht eerst aan Denemarken. Prinses Marit. De Jaren Voyonelse et Mother Dem. Alexander zou er op sterk water moeten zetten. Het is uw adem. Adem? Mijn adem? Godzijdank. Toch Duitsland dan maar. Uw nichtje Elisabeth uit Weimar. Koningin. Laat het een voorteken zijn.
schaak en mat. Als u nog één keer vals speelt, dan ontsla ik u! Mijn vader spoelde zijn slechte adem en misschien ook zijn schaamte weg en ging naar zijn zus Sophie in Duitsland. Want die had dus een huwbare dochter. En denkt u weer aan? Rustig uitstappen en niet te hard van stapel lopen. Ja, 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 ja. Liebe Elisabeth, das ist dein niederländischer Onkel, König Wilhelm III. Der Niederlande. Hallo. Er kommt vor allem, um dich kennenzulernen. Das ist der Mann, den ich heiraten soll? Ich wusste, dass er alt ist. Das ist schlimm genug. Er ist mein Onkel. Als ob das nicht das Ärgste wäre, er ist auch noch ein Barbar. Er ist kein König, er ist ein Narr. Wie banal. Banal. Oh. Warte mal, liebes Kind. Denn mit ihm an deiner Seite bist du Königin der Niederlande. Ich verliere lieber ein Bein. Und sie ist hele mooie benen. Elisabeth! Elisabeth! Oh, heb je dat gehoord? Ze wil me niet, volgens mij. Waar? Pauline van Waldeck-Biermont. Dat is een eindweg. Mooie bloemen daar. Ja, zo. Veel, moet je kijken. Ich kann noch nicht sehen, ich muss erst die Tür auf.